Een luisterspel van Guy Bernard. Het wat? Het schrift niet denken. Het schrift niet denken? Nooit van gehoord. Moet je eens luisteren. Mm-hmm. Als ze jou nou vragen een of andere revolutionaire denkrichting te noemen, wat antwoord je dan? Ja, dat zou ik zo meteen niet kunnen. Dat is niet erg, dat is helemaal niet erg. Want, weet je, dit is dé revolutionaire denkrichting. Het schrift niet denken. Oh ja? Mm-hmm. En je vraagt niet waarom? Waarom? Goeie vraag. Ja, maar niet makkelijk te beantwoorden. Is het dan zo moeilijk, dat servie... Het schrift niet. Dat schrift niet denken? Nee, inderdaad. Nou, misschien kun je beginnen met een eenvoudig principe uit te leggen, een grondstelling te verklaren. Nee. Niet één? Nee. Maar dat kan toch niet? Ja, dat kan best. Om de eenvoudige reden dat het schrift niet denken geen principes heeft. Geen grondstellingen. Zelfs geen eenvoudige. Het onderscheidt zich van alle filosofieën door een totaal gebrek aan ideeën. Een absoluut vacuüm, dat is het. Leegte in een mooie verpakking. Nou, dat is revolutionair. Nou, dat zei ik toch? Revolutionair gezwam, ja. Wie denkt er nou zoiets? Ik? Nee, ik bedoel, wie is de stichter, de grondlegger, de vader van de schrijfniegedachte? Ik? Jij? Dat verbaas je. Ik wist niet dat jij je met zulke dingen bezig hield. Dat heb ik ook niet gedaan. Maar wat zie je dan te zwammen? Tot vandaag. Wat? Ik kan je met hand op het hart verzekeren dat ik gisteren niet eens vermoedde dat ik vandaag het schrijf niet denken zou... Nou ja, zou ik denken. Een hele dag voor een leegte, een absoluut vacuüm. Had je dan niks beters te doen? Nou, ik geloof niet dat ik ooit nuttige werk geleverd heb. Nou, je mag niet vergeten dat niet zozeer het ontwikkelen van het schrijf niet denken zelf... als het wikken en wegen van de praktische consequenties een erg tijdrovende bezigheid is. Nou, overigens ben ik er pas na de lunch aan begonnen. Praktische consequenties? Ja. Consequenties uit niets? Tuurlijk. De mooie verpakking. Daar gaat het erom. Begrijp je dat dan niet? Nou, bij geen 100 jaar. Dat is nou mijn grootste vrees. Wat? Nou, dat het schrijf niet denken een elitaire bedoeling zal worden. Je bedoelt dat mensen als ik er te dom voor zouden zijn? Niet rijp, niet ontvankelijk, laten we het zo stellen. Dankjewel. Ja, dan moet je niet gaan katten. En tenslotte mag je niet vergeten dat het de eerste keer is dat je met het schrijf niet denken in contact komt. Er is dus nog hoop voor me. Je bent niet grappig. Net zo grappig als jij duidelijk bent. Nou, zeg nou eens waar het over gaat. Nou, kijk. Stel je nou eens even in mijn plaats. Waar? Ah, kom nou. Veronderstel dat jij de wereld een nieuwe denkrichting wil aansmeren. Hoe zou je dat dan aanpakken? Nou, afgezien van het feit dat ik het woord aansmeren niet zou gebruiken voor het verspreiden van geestelijke waarden, zou ik gewoon beginnen met te zeggen wat ik te zeggen heb. De kern van de zaak meedelen, klare wijn schenken. Kortom, alles doen wat jij nog niet gedaan hebt. Precies. En dan? En dan... Mijn ideeën verspreiden, er een zo groot mogelijke rugbaarheid aan geven via publicaties, boeken, de media, weet ik veel. Eerst het doel, dan de middelen. Mag ik het zo samenvatten? Ja. Absoluut aschrefni. Wat is dat nou weer? Aschrefni. Het tegengestelde van wat in het schrijf niet denken gangbaar is. Daar bekommert men zich eerst om de middelen. De publicaties, de boeken, de media, de publiciteit, de t-shirts, de buttons, de sit-ins, de meditatie, de groepstherapie, alles wat rijlt en zeilt rond de kern van de zaak. De verpakking is belangrijk, de inhoud niet. Ja, wacht nou eens even. Ben je nou echt van plan om... Ik bedoel, die publiciteit, die meditatie, de t-shirts... Dat en nog veel meer. Het schrift niet denken kan een echte goudmijn worden. Daar trapt toch geen mens in? Alles hangt af van de manier waarop je het voorstelt. Nou, mij raak je nog geen button kwijt. Oh, aan jou niet. Jij bent ingewijd. Jij weet dat het schrijf niet denken ideeënloos is. Maar de anderen? Trouwens, was jij het niet die dan net uitriep? Zeg toch waar het over gaat? He? Als zelfs een ingewijde zo nieuwsgierig wordt, dan kan je je voorstellen hoe het met de anderen zal gaan. En het moreel aspect? Heb je daar al aan gedacht? Ebba, daar heb je weer zo'n restantje van je aschrijf niet opvoeding. Ik verplicht toch niemand? Natuurlijk niet, maar je biedt ook niets aan. En toch wel. De illusie ergens in te kunnen geloven. En illusionisten mogen toch betaald worden, of niet? Wat doe je nou? Oh, mijn publiciteitsagent opbellen. Eens praten over een filmpje. TV-spot. TV-spot? Maar... Meteen de grote middelen. Ten behoeve van het schrijf niet denken. Van de rekkap heeft Zeugoosnekraf. De dien van de rekkap heeft Zeugoosnekraf. De dien van de rekkap heeft Zeugoosnekraf. De dien van de rekkap heeft... Wordt het ook u allemaal te veel?
is ook voor u het leven één lange moeizame tocht van conflict naar conflict. Eén lijdensweg waaraan geen einde komt. Heeft ook u de behoefte het allemaal te willen vergeten? Die onstuitbare drang, dat alles verterend verlangen naar een oase van geestelijke rust en mentale purificatie. Wij bieden u de oplossing. Het Srefni-denken. Leer Srefni. Denk Srefni. Word Srefni. En zoals Lerak, de grotere wiel van het Srefni-denken, zult ook u iedere dag van uzelf kunnen getuigen. De diem van de Rekab heeft zijn goosene kracht. Ik ben een gelukkig mens. De dien van de Rekab heeft zijn goosene kracht. De dien van de Rekab heeft zijn goosene kracht. Ik ben een gelukkig mens. Schrijven naar postbus 00880. Niet vergeten 20 Zwitserse frank of een overeenkomstig bedrag in onze munt bij te sluiten voor administratiekosten. En? Hoe vond je mijn tv-optreden? Wil je wel geloven dat ik je eerst niet herkende zoals je daar zat? Helemaal in het blauw? Oh, dat was een idee van Jack. Jack? Mijn publiciteitsagent. Oh. Dat blauwe suggereert het ijle, zei hij. Het oneindige, de lege ruimte. Blauw is een Srefni-kleur. Maar ook je haar was blauw geverfd. Een exotisch steentje. Iets oosters doet het hem nog altijd, vond Jack. Maar niet te veel. Het gevaar bestaat dat het een vreemdoemseffect een rol gaat spelen. Dan... Oh, ja, ja, ja. Vandaar Bach aan het eind. Precies. Degelijkheid, westerse cultuur, betrouwbaarheid. Dat zijn de dingen die Bach oproept. Knap bedacht. Ja, ja, Jack weet wel hoe hij zoiets aan de man moet brengen. Alleen mijn haar, dat doe ik niet meer. En je krijgt het blauwe spul er niet meer uit, hè? Hij moet me maar een pruik geven de volgende keer. Oeh, dus er komt nog een volgende keer. Ja, wat dacht je dan? Nou ja, zo'n filmpje kost toch een smak geld. Administratiekosten, kerel, administratiekosten. 20 Zwitserse franken is een aardig bedrag en 8.746 keer 20 Zwitserse franken is een nog aardiger bedrag. Hm? 8.746, waren er zoveel brieven? Na 2 dagen, ja. Nu zijn het er vast meer. Niet te geloven. En moet jij die allemaal beantwoorden? Beantwoorden is een groot woord. Er is een boekje in voorbereiding. De inleiding tot het Srefni-denken. En dat stuur ik ze dan op. Wat staat erin? Niks. Maar daar met heel veel woorden. De geschiedenis van het Srefni-denken. Het Srefni-denken als bepalende factor in het westerse leefpatroon. Srefni in het leven van alle dag. Een boodschap van de grotere deal. Enzovoort. Ja, de grotere deal, ja. Daar wou ik je nog wat over vragen. Ik begrijp eigenlijk niet... We gaan daar naartoe. Ja, dat was ik bijna vergeten dat ik een afspraak heb met de journalist. Tot ziens. Oh, ja. Nou, tot ziens. Goedemiddag, grotere deal. Ik ben... Wie u bent is van geen belang, meneer. Wat u bent, daar komt het op aan. En laat deze hoogstaande schrift die gedachten het leidmotief zijn voor dit gesprek. Ja, natuurlijk. Mag ik u enkele vragen stellen? Mijn tijd is beperkt. Oh, maar ik zal echt niet... Ziet u daar in de hoek mijn VV-klokje? Bedoelt u dat koekoeksklokje? Mm-hmm. Tot het nogmaals slaat. Zolang wil ik met u praten. Uitstekend, uitstekend. Uw eerste vraag. Ja. Hoe is het Srefni-denken ontstaan? Door een kruising van verticale en horizontale impulsen. Maar neemt u me kwalijk, maar wat betekent dat? Het horizontale, dat is de kracht die van ons uitgaat. Van u, van mij, van alle mensen. Het verticale, dat zijn de krachten die op ons inwerken. En waar die twee elkaar ontmoeten, ontstaat een evenwicht. Een toestand van rust. Een geneutraliseerd spanningsveld. Een Srefni-ruimte. Ja, ja. Waar kijkt u naar? Die muts van u. Het was me opgevallen dat u zulk mooi blauw haar had. Maar nou, met die muts op zie ik er niks meer van. Het revolutionaire van het Srefni-denken uit zich ook in de kledij van zijn adepten. Oh, juist. Uw tweede vraag. Het Srefni-denken is niet zo oud, nietwaar? Hoe oud precies? Het heeft altijd bestaan. Mij komt de eer toe het uit het onderbewustzijn van het menselijk wezen te hebben opgediept. En wanneer is dat gebeurd? Later zal blijken dat in de geschiedenis van het denken
twee duidelijk gescheiden periodes zijn. De pre-schrevenistische en de schrevenistische. Waar eindigt de eerste? Waar de tweede begon. U weigert een concreet antwoord te geven. Grote denkers schuwen het concrete. Grote denkers, ja. En u meent dat u een grote denker bent? Hoe durft u dat te betwijfelen? Oh, men beweert dat u Vissers heet. Karel Vissers. Wie we geweest zijn is van geen belang. Wie we nu zijn, daar komt het op aan. Een variant op een reeds geciteerde schriftgedachte. Men beweert dat het wel eens meer gebeurd is dat u dergelijk... Maar nou al. Het spijt me. Ik heb nog zoveel vragen. Tot het VV-klokje nogmaals sloeg, dat was de afspraak. Maar net nou... Het is de hoogste tijd dat ik me terugtrek voor mijn dagelijkse schrijfniebezinning. De diem van de rekkap heeft zo'n goosne kraf. De diem van de rekkap heeft zo'n goosne kraf. De diem van de rekkap heeft zo'n goosne kraf. Dat meer dan ooit enkele levensgrote vragen onbeantwoord bleven. Betekent de opkomst van het Schrevenie-denken inderdaad een revolutie binnen het gehele van de wijsgerige richtingen, of is het gewone mystificatie van onbenulligheden? Een vlag die geen lading dekt, een show die niet meer te bieden heeft dan wat gekke kleren en onbegrijpelijk gebrabbel. En is de grotere deal inderdaad een revolutionair in de wereld van de wijsgeren, of is hij gewoon een stuk onbenul? Iemand die onder valse vlag vaart, een showman die niet meer te bieden heeft dan wat gekke kleren en onbegrijpelijk gebrabbel. Wij weten het niet, maar we houden u op de hoogte. Tja, dat is niet zo leuk. Nee. Nog goed dat ik zo'n VV-klokje had. Zo'n wat? Een vervelende vragenklokje. Een idee van Jack. Werk met afstandsbediening. Hoe moet je anders zo'n journalist de pas afsnijden? De pas afsnijden? En die kop dan? Het schrijf niet denken. Veel herrie om niets. Als je het mij vraagt, heeft hij je door. Dan had hij dat vraagteken wel weggelaten. Nee, nee, hij twijfelt nog. Tja, als je het zo leest, klinkt het allemaal wel aardig. Het Schrevenie-denken is ontstaan uit de wisselwerking tussen uitwendige verticale krachten en de horizontale krachten eigen aan de menselijke psyche. Mensenwaarheid vandaan. Nou, gewoon. Het is de sublimatie van het alledaagse. Alsjeblieft, ik ben geen journalist. Nou, het eenvoudige zo moeilijk maken dat het onverstaanbaar wordt, dat is mijn geheim. Oh. Heb jij je bijvoorbeeld nooit afgevraagd wat me op het idee gebracht heeft met het schrijfniedenken te beginnen? Natuurlijk. Maar als ik erover begon, dan moest jij net weg of iemand opbellen. Of... Ja, ja, ja. Nou, goed. Luister dan. Die morgen, nou, je weet wel, toen voelde ik het. Het zou een bijzondere dag worden. Er scheen een lekker zonnetje. En tussen mijn ochtendpost was niet één brief van een schuldeiser. De geporceerde eitjes waren meteen de eerste keer gelukt. Kortom, zo'n dag waarvan je zegt... Ha, vandaag doe ik iets groots. Een bestseller schrijven. De zolder opruimen. Werken. Na de lunch zit ik mijn krant te lezen. Een bomaanslag hier, een overstroming daar. De gewone ellende. En daar valt mijn oog op... Het cryptogram. Dat heb ik altijd graag gedaan. Cryptogrammen oplossen. Ik begin eraan. En wat moet ik invullen op 4 horizontaal? Het omgekeerde van omgekeerd. Ja, zo stond het er. Het omgekeerde van omgekeerd. Nou, denk ik, wat kan dat nou zijn? Tot ik me plots realiseer dat invers een ander woord is voor omgekeerd. En dat het omgekeerde van invers niks anders is dan schrijfnie. En ik wist meteen dat dat het was. Het woord klonk zo veelbelovend. Schrevenie. Daar zou ik het mee doen. De vraag was, wat? Mijn eerste idee was een nieuwe gevechtsport creëren. Je weet wel, karate, kung fu en nu het allernieuwste, schrevenie. Maar bij nader inzien leek me toch te riskant, want ik ben niet zo'n agressief type. En wat moest het dan wel worden, schrevenie? Een soort quicklunch, nieuwe wereldtaal, gezelschapsspel. Allemaal niet zo gek, maar toch ongeschikt omdat je zwaar moet investeren voor zulke dingen lucratief worden. Nou goed, om een lang verhaal kort te maken, door elimineren kwam ik tot de goedkoopste oplossing. Een nieuwe denkrichting, een nieuwe filosofie, het schrevenie-denken. Ja, de rest van het verhaal ken je. Nee, maar... Is dat alles? Ja.
Dat is het. De eenvoud zelf. Een cryptogram? Ja. De horizontale en verticale krachten, weet je wel. Je keert een woord om. Srevni en Rediel. Rediel? Ja. Leider. Tuurlijk. En dan die ene zin. Dat meditatiegemompel. Hè? De diem. De meid. Van de rekkab. Van de bakker. Ja. Heeft seugosnekraf. Heeft seugosnekraf. Varkensoogjes. Ja. De meid van de bakker heeft varkensoogjes. Ja, en dat is het. Jongen, is niet te geloven. De meid van de bakker. Maar waarom dan net die onzin? Ja, waarom ook niet? Het is toch allemaal net. Het is toch veel te doorzichtig. Nou, zolang je dat soort dingen niet geschreven ziet staan, hè? Ja. Wat zit je nou te kijken? Ik vraag me af wat er met jou gaat gebeuren als ze het allemaal ontdekken. Nep en zo. Oh, niks. Ik heb een bankrekening geopend in Zwitserland. En als het me echt te heet wordt, dan trek ik er een tijdje tussenuit. Dat zou niet de eerste keer zijn. Nee, natuurlijk niet. Maar toch... En overigens heb ik het alleen aan jou verteld, hè, een oude vriend. Ja, en aan Jack? Ah, die heeft er een aardige stuiver aan verdiend. Die zwijgt wel. Oh. Is er wat? Nee. Er is alleen dat ene. Hoe zei je het ook weer... Het eenvoudige zo moeilijk... Zo moeilijk maken dat het onverstaanbaar wordt. Hè? Inderdaad, de sleutel tot het succes. Juist. En als ik dat nou eens toepas op onze situatie. Hoe bedoel je? Een jarenlange vriendschap. Een vrij eenvoudig gegeven, niet? Ja, natuurlijk, maar... En stel dat ik nou wat moeilijk ga doen. Iets onbegrijpelijks onder vrienden. Zoals? 10.000. Wat? 10.000 per maand. Zwijggeld. Ja, maar dat kan je me toch niet aandoen? Dat is bedrog. Chantage. Het is... Srevni. De revolutionaire denkrichting zonder principes. Praktisch en consequent toegepast. Ja, jij schoft. Jij... Ik hoor wel van je. Waar ga je heen? Naar huis. Je kan me de armen bellen om te zeggen dat je mijn voorstel aanvaardt. Ja, maar dat doe ik niet. Nooit. Toch wel. Of wou je morgen je hele verhaal in de krant zien staan? Stel je voor, zeg. Het schrijft niet denken, veel herrie om niets. En zonder vraagteken. Je moet er niet aan denken, zeg. Dag. Dit was Het schrijft niet denken. Een luisterspel geschreven door Guy Bernaert. Paul van der Lekke en Erik Plooijer waren de beide mannen. Donald de Makas was de omroeper. Jaap Bieringa de journalist. Regie, Ab van Eyck.